Ja, dan zullen wij het hier om tafel hebben over een onderwerp waarvan je eigenlijk willen dat het net bestiert. Ik heb het over het nieuwe programma Teken van Libben, want dat draait al hier over bermmonumenten. Je weet wel, die kruisjes of vlinders of orenbeeldjes die aan de kant van de dik staan en die je er als automobilist weer pijnlijk on herinneren hoe kwetsbaar het leven is. In de riege van sectie en aflevering zal Reinhard Ritsma op zoek naar het verhaal achter dat drama. Ik kom tafel Sipke van der Mulm van het regionaal orgaan Verkeersveiligheid en Fokke Veurman. Hij verliest zijn ouders bij een slim verkeersongeluk. Ik begin met jou, Reinhard, want het is die volgens eigen idee om wat met het wan en eigenlijk wel uit een pijnlijk verhaal komt het waar. Hè? Ja, ik ben in 2000 ben ik een van mijn goede vrienden verlend. Ik maak een auto-ongeluk. En dan is het toch wel saai, daar betrap ik me ik wel op. Als ik dan langs de dik rijd en ik kom een monumentje in, dan denk ik altijd wel van, hier is ik een heel soort verdrietig, zeg maar. En altijd als ik daar aan denk, dan voel ik dat weer. Ja. En het is nou sectie in je letter. En ik ga natuurlijk altijd een bannerprogramma presenteren bij de Omroep. En ik dacht, het is nou wel tijd van een oorprogramma. En die mogelijkheid krijg ik. En daar ben ik heel grutsk op. En ik denk, misschien is het mooi om zo'n programma te maken. Omdat ik dit toch altijd wel een beetje... Het blijft altijd een beetje hingen. Ja, en dat is... Ik al heeft net in verleden. Ik heb zelf persoonlijk ook misschien hem ook wel. Dat je daar zo'n monument zorgt. Je denkt er altijd even naar. Voor jou is dat heel los. Want in 2000 dus die vriend van mij. En bij jou ook in 2000 jaar dus. Wat is er gebeurd? En waar? Nou, die ben in een Ontsjerk aangereden. Door een automobilist die de hut riet binnen de bebouwde kom. En hij drank op. En ze ben vol in de flank weer rekken. En toen beide verstoren. En toen beide verstoren, ja. Je doet een mooi hierom, op dit programma. Ja. Waarom doe je dat? Omdat ik het verhaal vertellen wil. Het verhaal dat Libben is. En toen ik ze binnen verstoren en een jaar later toen heb ik de verstomde schreeuw maken. En toen ze verstoren ben, is eigenlijk een stukje van mij is ook deergegaan. En mij die schreeuw, die verstomde schreeuw... Dat is een symbool wat aan de kant van de dik staat. Raas ik weer naar het Libben toe. Ja. Dat is eigenlijk, denk ik, dat het wel de kern is. Ik wil weer naar het Libben toe. Ja. Want hoe vast is het nog? Het is heel vast. Het is zo'n tin vlieske van... Je kent ik functioneer, maar als ik echt het verhaal vertel aan iemand, ik het verhaal aan Reinhard vertel, dan ben het trend zo weer op eigen. We kunnen even zien naar een fragment opname dus van de eerste aflevering. En dan zeg je dus echt duidelijk dat het nog heel vast is. Stel de eerste ambulance, en daar reageer ik altijd oors op. Omdat tijdens het ongeluk, dan winnen die ambulances direct. En die zwaarjachten. En als ik nou een ambulance hier, en dat ging dan vooral toen ik bijna thuis ben, dan kies het eerst van, waar is die? Die mensen die het dichtst bij die binnen, die wordt dan in die cirkeltje gaan. In gedachten soms. Du bent kwetsbaarder worden. Zo voelt het echt. En dat is variëteert net? Nee. Dat kan ik me net heugen dat ik dat stuk wat ontspannender, misschien makkelijker in het leven. En ik ben nou echt van du bent kwetsbaarder worden in dat soort momenten. Ja, daar heeft een heel soort mensen geïnterviewd, hè, Reinhard. Verneemt dan echt dat bij al die mensen datzelfde naar varen komt? Dat het in één keer splitsa het leven een keer voorbij wezen? Ja, dat is er zeker. En dat hakt nou bij mezelf ook. Dat je toch oors rieden op een of andere manier. Ja? Ik ried nog wel eens de hut. En Fokker zei, ik betraap me zelf wel eens op nog wel eens de hut ried. Maar dat doe ik zelf ook. Maar toch ried ik oors op een of andere manier. Omdat je weet dat het er is. En ik speel natuurlijk in vangrail. En dat ik dan jongens, dat hier ik altijd al trouwens. Als ik dan bijvoorbeeld de jongens met drank komen en zeg, jongens kom op. We stappen niet in de auto zo. Nee. We rieden gewoon in een taxi. Dat vind ik belangrijk. Dus ik hoop als we dit programma uitsturen, dat als jonge mensen dat die ernaar joggen en dat ze denken, dat kan dus al een keer gebeuren. Ja. Dat is toch een beetje realistischer binnen in die dingen. Ja. Want je zou een krek al even zien, je hebt de verstomde schreeuw maken. Dat zit dus bij Oentjerk onder dik. En mensen zullen het begrip herkennen. Maar misschien net weten wat de achtergrond erbij is. Makken, zei eens maar, nadat je ouders verstomd binnen. En 2 maanden daarna wie er weer een slim ongeluk daar op diezelfde dik. We kunnen even zien naar het fragment wat er uit de aflevering komt. Nou, toen stier hij daar. Toen werd voor mij,
ja, ik kijk al voel er iets af van mezelf. Van nou, oké. Die stemband, die verstomde schreeuw, dat razen dat in je lief was, maar er komt geen geluid. Die emotie, die kan nou het veld doorrazen. Ja, wat viel je nou uit dit zeggen? Ja, het fragment bij het grafmonument, ja, dan zie ik weer vol. Ja. Ja, dat is tot het tinnen vliesje wat, ja, dan breekt het maar weer op. Ja. En het is sexy in je lien. Ja, straks zandje. Ja. Van der Meulen, Jo zit bij het orgaan voor de verkeersveiligheid, een regionaal orgaan. Je hebt een korrek, hij kan ook sprutsen. Spietig genoeg is dit verhaal net het jinnig. En daar maakt een seks in Riegen, seks in aflevering. Nou, we doen net alle slachtoffers. Nee, maar er zijn wel een heel soort van die bergmonumenten. Hoe zit dat qua veiligheid op de dik eigenlijk? Er zijn twee zaken, hè? De veiligheid op het dik en slimme ongemakken die het barren en weer net alle, maar gewoon mensen behoefte hebben om op het plak waar het nice te verstoren is, een monument achter te laten. En dat is het monument zelfs. Dat is natuurlijk net alles oeral deel zetten. Dus ik wijbeheerders maak je daarmee nabestaan oorspraken over. Wat kan wel trouwens ik samen, maar is het oeral wat deel zetten? Net samar, maar er is de wijbeheerders zeker in Friesland. Andere provincies gaan er oors mee om, maar in Friesland is het mogelijkheid om een bergmonument achter te laten. Ja. En waarom doe je dat? Wij denken dat het belangrijk is. Het is een belangrijk plak voor mensen. Het is het plak werd een nice voor het laatst het leven heeft. En nou, het is wat veel man zei, de pracht, hoe hij de oergang maakt van de deer naar het leven. Maar het is ook het plak waar het leven oergang is in de deer. Ja. En die symboliek die er onver zit. Ik weet dat als het van de week het programma van de jaarwijsstation heeft de bedenking dat wie een man die zei ik strooi al mijn leven lang 60 jaar blomletjes in een Rijn in de hoop dat dat bij ons uitkomt die verstoren is in de jaarwijszee. En hij weer nou maar 24 hier, wie er daarin, de zee op. Hij zei op het Indie-monument is dit een naam van uw huid. Ja. Maar uw huid leidt hier. Ja. Nou, ik denk wat een prachtige symboliek die het juist ik voor die bergmonumenten opgiet. Ja. Dat is hetzelfde. Hè? Ja, het is precies hetzelfde. Dat is precies hetzelfde, ja. Laten we dan even naar de cijfers zorgen. Dat is weer, dat is de huidige realiteit. Je zei net al van wij trapen even op rem. Als we dat zorgen, dan rieden we wat stadiger. Maar we zorgen dat in 2010 zo'n 120 mensen toch een verkeersongeluk om het leven kwamen. 2006 binnen de 30. Ja. En eigenlijk zus dat de hele tijd om die 30 heen hingen. Ja. Dus het wordt net minder. Nee, hoe kan dat? We komen de laatste 6 gewoon hier om die 30 met een enkele uitzitter naar beneden. Gelukkig, maar soms ik wel iets heeg. Toen ik mijn carrière bij de provincie begon zitten we op 24. Ja, dus het wordt heel iets minder, maar hoe kan dat? Hoe kan dat? We hebben de grootste winst hebben gewoon op plakken werd er een heel soort ongemak gebeurd. En we hebben dus een gericht maatregelen nemen kennen. En dat wij in de monden bij de politie alle dierlijke ongemakken neigen en van wat het er aan de hand was, is dat een hele bonte verzameling van rare incidenten, om het zo maar te zeggen. Waar het gedrag van de mensen een rol in speelt. Dat kan, en wat zeker opvalt, ben eenzijdig ongemak. Mensen die het van het dik rijden. En dan vragen we natuurlijk altijd af van wat het er aan de hand was. Het kan glad zijn, tuurlijk. Maar mensen maar wat oors van de west had dan autorijden. Ja. En helaas gebeurt dat in verhouding veel te vaak. Ja. En dan kun je er dus zelf wat aan doen. Ja. Reinhard, ik wil nog even naar een filmpje was to maken heeft. Een beeld waar ik regelmatig als verslagjouwer bedel dat ik naar Dokkum kwam. Ja. Die traaie kruisjes die daar onder de kant van de dik staan. Daar is erbij geweest bij dat monument. En misschien kunnen we gewoon beter even zien wat er gebeurt. Waar heen ze door? Had ze laken of een serieus gesprek over de toekomst hangen? Of over het zwangerwezen van Claudia? Je wilde het als nijbesteende zo graag weten. Maar het binnenvragen werd je nooit een antwoord op krijgen als het leven zo plotseling ophoudt. De ouders bleven mij lege handen achter. Ik had zo vaak onze tocht, als ik je del riet.
Hoe konden zij zich de oren sectie hier staande houden? Hoe deel je zo'n verskworrend verlies? Ja, de twee zussen Claudia, Nathalie en de Lietse. Want er wie Ja. nog een famke Ja, zwier. Ja, hoe deel je dat verlies? Want daar is met mijn ouders sprutsen. ja, dat is heel heftig. En ja, Tjeerd en Jelly binnen Hart en Mem. En Claudia en Nathalie die binnen inderdaad daar verstoren op dat plak. En een van die famkes wie ik zwanger. Dus ja, het is een verskorrend verhaal. En ik hoe zij dat vertellen, dat is wel heel bijzonder. En ik vond het heel erg treffend wat ik zei. Ze zei van, we binnen wel tevreden, maar we zullen nooit meer gelukkig worden. Nou, dat vond ik wel heel heftig om te horen. Dus dan is maar die man in de garage. En had er nog een RMG waar die famkes ik in rieden. Ja, en dan ga je door muziek en door gekke dingen. En dan check ik ze met de goal. En die mem heeft nog een heel mooi verhaal. Hoe dat ze het hinder is oebelen van een van die famkes. En zij hier niks meer hinders, maar uiteindelijk begon zij op dat hinder te rieden. Op dat hinder te rieden. En ried ze in de bosk. En dan kwam één vlinder, zei ze. En dan kwam nog een vlinder bij. Ze, och, dat is Claudia en dat is Nathalie. En dan kwam er nog een lietsvlinder bij. En die is een oeren bij hem blij. Wil zij door het bos ried. De eerste keer dat ze op het hinder ried ze door het bos. En toen ze weer bij de stal kwam, kwam die vlinder zich bij voort. Nou ja, dat wint natuurlijk een heel piekenvel moment. Dit is een hele aparte toevalligheid. Die ik heel die chin kom, wil ze dit programma draaien. Dat is echt heel apart. En mijn fokker hier direct een klik. Ik zie bij fokkers die ik te goal. Want dat is het natuurlijk wel. Het is wel een hele heftige verhaal. Wat kan het voor jou opsmiet dat dit ook breder op televisie te zien? Ik denk dat het verhaal dat het vertelst, dat komt echt weer, het gaat ook weer naar het leven toe. Ik denk het verhaal, dat het vertellen was, dat brengt dat is connecting naar mensen toe. Dus het verbindt mensen, maar het verbindt ook weer naar het leven toe. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Mooi. Om het te vertellen. Dus Jen, dank wel in ieder geval voor je moedlezen en komst. Ja, de Riege teken van Limmen is allemaal die is te zien van kwartier van zo'n na. En de eerste aflevering is dus de komende Mondial.